Beste kijker van Omroep ZVL. Op dit moment zijn we bij Zorgboerderij Binnenstebuiten. Ze hebben een herfstmarkt en daar gaan we een kijkje naar nemen. Maar we gaan ook kijken wat Zorgboerderij Binnenstebuiten te bieden heeft voor haar cliënten. Wendy, je bent coördinator ouderenzorg bij Binnenstebuiten. Kun jij de kijkers vertellen wat Binnenstebuiten precies is? Ja hoor. Binnenstebuiten is een zorgboerderij waar wij dagbesteding leveren, vooral op deze locatie, aan oudere mensen met geheugenproblematiek. En de dagbesteding, waar bestaat die dan uit? Waar kunnen mensen dan eigenlijk zo wat doen? Nou, de mensen die komen hier eigenlijk om een leuke dag te beleven. Ze krijgen hier heel makkelijk koffie, thee, een warme maaltijd, echt elke dag. En ze kunnen hier allerlei activiteiten doen, zoals knutselen, werken in de kas. We verzorgen de dieren. Dus eigenlijk gewoon hobbyen. Hoeveel mensen zijn hier dan aanwezig elke dag? Gemiddeld hebben wij 25 deelnemers per dag. En dan, daarnaast staan dan al onze begeleidsters, vrijwilligers, stagiaires. Je praat over vrijwilligers. Heb je nog behoefte aan vrijwilligers? Zeker, wij kunnen altijd vrijwilligers gebruiken. Dus wat dat betreft, je zegt gewoon iedereen die een handje toe wil steken, bel je gewoon of meld je aan, die kan iedereen gebruiken. Ja, wij zijn er wel op zich best serieus in om te kijken van, we maken eerst een afspraak, een kennismaking. En dan kijken we van, klikt het van beide kanten? En dan maken we afspraken over de start van het vrijwilligerswerk. En dan even over vandaag. Vandaag is er een herfstmarkt. Hoe kom je erbij een herfstmarkt te organiseren? Wij hadden heel veel pompoenen en wij dachten, nou, dat is wel eens leuk om ook onze boerderij weer eens te laten zien. Want als de groepen draaien, dan is de boerderij gesloten voor buitenstaanders. Dus zo laten wij, met name deze herfstmarkt, maar in het voorjaar ook onze lentemarkt, laten wij de boerderij zien voor mensen die hier interesse in hebben. Je hebt er gewoon een beetje open dag van gemaakt. Ja, eigenlijk wel. Ja. Nou, dan gaan wij zo een kijkje nemen wat er allemaal te doen is. Prima, graag. Welkom. Meneer, u bent bezoeker van deze herfstmarkt. Wat vindt u ervan? Nou, ik vind het de binnenkomst groot, open. Maar ik verwacht veel beetje boerendingen en zo. Ja, bedankt. Ja, Nog een fijne dag verder. Dankjewel hoor. Mevrouw, u bent bezoeker hier van de herfstmarkt. Heeft u al wat gekocht? Ik ben nu bezig voor sierfruit wat uit te zoeken. Ja? Voor te verkopen, ja. Oké, en er is genoeg hier, hè? Er is zeker genoeg keuze, ja. Zeker genoeg. Was u bekend bij Binnenstebuiten? Nee. Ik had het gelezen op Facebook dat hier herfstmarkt was. Dus ik kwam eens even kijken. Het is wel heel leuk dat je nou een keer binnen kunt kijken, hè? Ja, daarom. Dat is interessant, hè. In ieder geval nog een fijne dag verder. Dank u wel. Heel veel plezier, hè? Dank u. Ik heb hier bij me staan Mien. Ja. En Mien, je bent ook hier bezoeker vandaag, maar je bezoekt ook in ieder geval de zorgboerderij in de week. Je bent gewoon in de week, ja. 2 keer in de week? Ja. En wat doe je zoal? Vreubelen, dingen doen of wandelen. Ja, zeg het eens. Ik weet het niet op het ogenblik. Och, ik doe van alles. Ja, we doen hele leuke dingen gewoon. En je vindt het hartstikke leuk hier? En schilderen, sorry. Je vindt het ook heel leuk hier? Ja, ik vind het, anders kwam ik niet meer terug, hè. Nee, dat is waar. dat is waar. Maar ja, je moet het leuk vinden, maar in ieder geval... Nee, maar we hebben een heel gezellig groepje, vind ik zelf. Ja. En dat moet ook, hè, want anders dan zit je daar ook een beetje voor Jan Doedel. Ja, net erom. Fijn dat het er is. In ieder geval hartstikke bedankt voor het interview. Ja, heel graag gedaan. En ik hoop dat ik hier nog lang kan en mag blijven. Dat zeker. 2 dagen, want dat is te leuk om thuis te blijven zitten in de stoel. Dat is een heel mooi dankwoord in ieder geval. Ja, dankjewel.
welkom in onze crea-ruimte. Hier, het is onderdeel van onze dagbesteding, dus hier mensen die echt creatief bezig willen zijn, die kunnen hier volop terecht met kaartjes maken, houtbewerking, verven. We werken met een naaimachine. Eigenlijk alles wat iemand leuk vindt en waar zijn interesses liggen, kunnen wij hier toch grotendeels samen maken. Nou, hier zijn we, officieel heet het onze spreekkamer, dus hier houden we ook overleg met case managers, thuiszorg, iedereen die betrokken is bij de deelnemer. Maar ook een heerlijke ruimte om even te rusten. Bijvoorbeeld na de warme maaltijd. Mensen die even hun ogen dicht kunnen doen, even in een lekkere zetel kunnen slapen. We zijn hier in onze algemene ruimte. Dus hier drinken we koffie, hier nuttigen we de warme maaltijd, hier doen we spelletjes. Het is eigenlijk echt het centrale punt van onze boerderij. Ik zit hier bij Henny Schutte. En Henny, je bent ook iemand die hier in de week gewoon zeg maar naartoe komt. Maandags en vrijdags. En ik woon in Terneuzen. Je woont in Terneuzen? Ja. En ik vind het zo gezellig. Ik ben net hier naar de corona gekomen. En ja, dat was voor mij een opluchting. Ik ben graag creatief bezig. In de crea, in de plantjes verzorgen en in de kassen kunnen we overal vinden. Je woont in Terneuzen, je wordt ook gewoon opgehaald met de busje, denk ik? Ja, met de bus. 's morgens om 9 uur, 9:10. En dan goed 10 uur ben ik hier. Hè. Ik zit een uurtje in de bus. Want ja, soms gaan we via Eikant, soms via Volgewaarde en Eikant. Hulst. En dan ben ik hier. Hè. Ja, het is altijd leuk. Gezellig. En toch blij dat dit soort zeg maar zorgboerderijen er zijn. Ik ben blij dat dit er hier is. Want in Terneuzen heb je dat niet. En ik vind de beestjes ook allemaal leuk. Ik vind het hier leuk om hier alles te doen. Super. Ik ben een tevreden mens. Dank u wel. Ja, dank u wel. Nou, we zijn hier in onze stallen waar wij als ouderen zijnde zorgen voor onze knaagdieren, dus eten en drinken. En natuurlijk ook gewoon kroelen met de konijntjes. Ben je er niet bang van? Nee. Wel een liefje, hè? Ja. Had hij geen honger? Nee. Die had geen honger. Wil je zelf ook zo'n pony? Ja. Je mama zal dat niet leuk vinden, zeker? Ja. Dacht ik al. Nou, haait hem maar, hè? Haait hem maar lekker. Ja. Nu is je kans, hè? Beste kijkers van Omroep ZVL, wij vonden het hartstikke fijn om hier de gast te mogen zijn bij de herfstmarkt in Binnenste Buiten. En tegelijkertijd was het ook een beetje een open dag en een eye-opener voor ons om te zien wat hier allemaal te doen is. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.